Normaal neutraliseert Timo Letschert wekelijks aanvallers, maar vanmiddag traint hij in een virtuele wereld hoe hij met stress om moet gaan tijdens wedstrijden. Stress Jam is een speciaal ontwikkeld spel om spanning om te zetten in positieve energie. Het is ontwikkeld door klinisch psycholoog Bernard Maarsing. Wat nu eigenlijk zo is, is dat het een beetje toeval is of mensen handig zijn met stress of niet. En dat is eigenlijk doodzonde, want op dit niveau moet je eigenlijk je stress voor je kunnen laten werken. En het aardige van virtual reality is dat je in een omgeving bent waardoor je de gewone wereld vergeet. En die omgeving die noopt je om te trainen met die superpower, met stress. Timo Letschert heeft eigenlijk nooit spanning voor een wedstrijd. Ook als de bal eenmaal rolt is de verdediger de rust zelf. Maar gemakzucht ligt dan op de loer. Ik heb net dat spel gespeeld. En ik merkte dat het makkelijker was om juist kalm te worden dan je stressniveau op te wekken en juist een beetje onrustig te worden. Dus dat is moeilijker. En ze willen natuurlijk creëren met dat stressniveau opwekken dat je dan scherper wordt en dingen sneller ziet. Maar ik denk echt wel dat je er heel veel aan kan hebben. Hoofdsponsor van FC Utrecht, Zorg van de Zaak, wil Stress Jam ook op de werkvloer in gaan zetten. Bijna een derde van de ziekmeldingen heeft namelijk met stress te maken. En dat terwijl je het ook kunt gebruiken om beter te presteren, zegt Maarsing. Stress is net als een mes. Heel handig als je aardappeltjes schilt, maar als je in je vlees snijdt, is het een onhandig ding. En dat is niet omdat dat mes fout is, maar omdat je er onhandig mee omgaat. Dat is met stress eigenlijk precies hetzelfde. Stress is niet goed of fout, maar je moet er wel handig mee omgaan, want het is echt een tweesnijdend zwaard. Letschert wil met zijn teamgenoten hoog eindigen in de Eredivisie. Met hun vijfde plek zijn ze aardig op weg. Misschien dat Stress Jam kan helpen met de laatste stap richting de top. Misschien dat die mensen hier kleine trucjes hebben voor ons. Hè? Dat je dan bij jezelf te raden kan gaan, dit en dat en zus. En zo kan ik mijn hartslag omhoog krijgen, zo ja, kan ik juist rustig worden. Dus ik ben wel benieuwd wat ze daarover te zeggen hebben. En... Ja, misschien dat we daar wel wat aan hebben. Wie weet.